1 minute clock. From now. 2, 3, 1, go! En Justin Bieber? Nee. Vind Justin Bieber niet zo... Nee. Waarom niet? Die heeft zo'n een rare grote bril en dan lijkt hij een beetje een neus. Die telt dus niet mee. Nee, die kan niet meer. Dat is spijtig. Ik had zo gedacht zo van Justin Bieber komt naar België. Ik ga met Jinken eens naar Justin Bieber kijken, maar niet dus. Ja. Die is er al wel een knappe. Zo'n zanger of zo. Kevin van Idol. Ah. Is dat? Ah, nee, met die meegedaan heeft aan Idol. Ah, ja. En.